Alweer op een nieuwe video van mijn kanaal. En ik had vandaag gedacht om iets heel leuks te doen. Wacht even. Ik moest hem even halen. Maar namelijk dit ding. Zo'n hele... Zoiets met helemaal krachtstromen zo. Ik heb hem al een beetje opengeschroefd om te weten wat er allemaal in zit. Of er explosief in zit. Doe ik ook altijd. En dan ik dat echt ga doen. Gooi van het hoogste raam. Gewoon heel hard in op het asfalt. Of op in ieder geval beton. En dan hopen dat hij kapot gaat. Nou, trouwens, deze is niet nieuw. Die is al heel erg oud. En heb ik gevonden bij de vuilnisplaats. En denk van, daar ga ik het iets leuks van maken. Nou, ik zal maar eens eventjes gaan laten zien hoe hoog het eigenlijk is. Trouwens, voor de mensen die het al op hebben gevallen. Mijn YouTube-kanaal heet Joep de Brouwer. Maar dat is eigenlijk mijn vader. Die heet Joep. Maar ik heet Kalle. Ook de Brouwer in de achternaam. Dus als het een beetje raar is, nou, heb ik daar de oplossing voor. Net gezegd. Laten we doorgaan met de video. Nou, zo hoog is het. Daar dat asfalt. Ja, dat beton of zo. Dat is bij de garage en die gaat goed kapot. Nou, ik ga eventjes fixen dat het helemaal naar beneden kan flikkeren. Oké. Okay. Hij staat aan de camera. Even draaien. En dan gooi ik hem nu naar beneden. 1, 2, 3. Zo. Yo. Het zal mij trouwens veel benieuwen hoe het eruit ziet. Zo, volgens mij is het heel hard kapot geflikkerd. Nou. Zet je even zien hier. Tegen de regen toe. Nou, dit staat hier. Hier staat eerst nog iets. Ik weet niet of jullie het kunnen herinneren. Anders kijk ik eventjes de beelden terug. Het is helemaal kapot. Dit is het. Het ziet er heel erg raar uit. Wacht even, kijk of ik hem verder uit elkaar kan halen. Ik heb hem uit elkaar met de schroevendraaier. Dit is het behoudertje. Mensen die dit interessant vinden, zo zag het eruit. En dat is de bovenkant. Het mechanisme ziet ook al best cool uit. Wel best heftig. Hier zit een pinnetje. Daar. En dan zet je dan deze aan- en uitschakelaar op. Dit is dan het ding, als ik dit in wordt gedrukt. Ja, dit. Pinnetje erbovenop. Dan gaat de stroom denk ik aan de gang ofzo. Ik zou geen flauw idee hebben. Terwijl ik wel heel graag elektriker wil worden. Nou, laten we hem onkruid uit elkaar gooien. Of heel hoog. Van heel hoog laten gooien. Hij is al een beetje beschadigd, maar laten we het nog een keer doen. Nou, kapot? Nee. Dit is er echt vanaf gegaan. Het is... daar.